Lies Skippers is case manager bij Tins. Tins begeleidt mensen met dementie en benam ik familie. Goeiedag. Je bent op je rekenen. Ik heb het inderdaad. Ja. Hoe is het met jou? Best. Ja. Wat zie je er mooi uit? Ja. Nee, wel. Zal ik de jas even ophangen? Ja, maar. Oké, ik red niet. Hoe gaat het verder met jou, mevrouw van der Keur? Oh, dat zie je wel Ja, goed. ja, je ziet er goed uit. Ja. Fris, fleurig. Ja, ik zit gewoon lekker in mijn vel. Ja. Mijn werk houdt in gesprekken, huisbezoeken bij de cliënt, ondersteunen van de cliënt waar mogelijk. Het houdt ik zeker in het ondersteunen en het begeleiden van de mantelzorger, van de partner als die er nog is en van de ben. Het houdt ik in afstemmen met orenzorgverleners. We hebben contacten met de wijkverpleging, met de zorgteams. En wat ik probeer te doen is om de mensen zo vol mogelijk in hun waarde te letten en om alles zo rustig mogelijk te ritten verrennen en dat het nog zo goed mogelijk bloeit. Klaske Hartwig is mantelzorger. Haar mem had de ziekte Alzheimer. Ik ben nu een beetje mami zus, us mem haar mem worden. En wij passen wat op haar kleren, wij zorgen dat de boodschappen dienen worden, we zorgen dat het huisje netjes is. Als er verven worden moet, dan komt mijn man in het spier en of de buren helpen. En nou, zo is nog een heel skoft mijlkoor is het nog oprijden. Lies begeleidt de familie in het onwisse proces dat ze in zitten. Met praktische zaken, maar ook op emotioneel vlak. Binnen dingen die je mem graag doet. Hast u dat ik om bij de dagbehandeling trots prutsen? Nee. Het jongen ziet om 4 woorden, dat gaat niet helemaal goed. Iets het dan net op of vies dat het thuiswaardig het kleermeidje maat onderhand? Ik denk dat zij soms vergeet dat zij eten maat of dat ze het idee heeft van ik heb al eten. Want ik kom vaak wel ballen zien nog in de koelkast. En we hebben het nou per 2 ballen hebben we het verpakt in de vriezer. Dus hoef ik mijn pakketje te pakken. Maar dat leidt dan op een verwarming. En dat leidt ze er dan al manoeuvres draaien. Ja. En dan is het al helemaal weer hut. Maar Klaske, is het dan net tijd dat ik bijvoorbeeld contact opneem met de thuiszorg en vreeg je als ze jongens de bijwijzen kennen bij het ballen eten? Dat is het bij daar rond? Ik bedoel, maar kan de thuiszorg net het voor haar kleer zetten? Zou ze dat nou accepteren? En dat de thuiszorg dan zei, nou, lekker eten mevrouw van de Keur en dan voortgit. Ja, maar ze had het vaak, als ik daar om 4 uur kom, dan had ze de ballen, die leiden vaak op verwarming. Maar de boter had ze dan al op het onrecht staan, al een mes. En dat lukt haar nog wel. En een pot jam zit er dan bij. Dus ik denk, is het alleen nog jam? Er komt zo volop mensen aan. En dat zeur ik dan wel. Dat is een hele brei. Maar je kan net alles tegelijk oppakken. Dus vierste bot. Dus daarom zit ik stapje voor stapje. Wat is nou belangrijk? Oké, dan proberen we dat te bepraten. En soms maakt het zoals we het noemen in de week. We zijn heel goed in biotext. We lezen heel lang soms dingen in de week. Dan denk ik, oké, dit heb ik aangetipt. Maar dat is nog net, de meesten binnen nog net zo vier. Hoe lang is je mem al dementerend? Dat wij het weten, maar de diagnose oorleer. Maar als wij het weerom rekenen, dan is het proces zeker al wel 4 jaar al bezig. Hoe vernam je hem dat? Totdat ze dingen vergeet. En totdat ze dingen zei die gewoon net meer klopten. Ze had wel eens op een kleinkind post, een midi of een dij. Maar dat waren bij een strije maand. En dat klopt dan net. Het gaat heel geleidelijk. Het steeds brokkelt er een beetje aan. En met de ondersteuning die we krijgen, is dat alle jaar nog steeds wel op te vangen. Ja, dus zit er even uit tussen. Want nou maakt dat ei nog naar Dochem heen willen. Goh, dat ziet er mooi uit, mevrouw van der Keur. En hij het al jezelf uittelt en dingen. Ja, zonder voorbeeld. Oh, dat is wel heel knap, hè? Ja. Ik kan net zeggen dat ik er lelijk ben. Ik vind het wel verdrietig. Ik heb een hele creatieve mem. Daar is net zo volle van oor. Is mem weer heel sportief. Is net zo volle meer van oor. Ze wil wel graag een hele protte dingen, maar dat komt er net meer uit. Het is dus belangrijk om
inderdaad de band te begeleiden, want die weten het begrip dementie wel, maar wat het dan echt inhoudt in de praktijk van alle dag, dat vinden ze soms lastig en daarin probeer ze meesten dan te ondersteunen, voorlichting te gaan, praktische tips te gaan. Dat is wel een heel belangrijk stuk van mijn werk. Ik ren alle dagen een paar horen. Sure, je krijgt je beweging nog wel. Ja, het wennet hier heerlijk, maar Ja. het is hier, de natuur is hier gewoon lekker. Dan heb je je vervuilde industrie om je heen. Nee. Ik vind dat ik mijn werk mij mijn hart dwaamad en dat ik echt wezen moet. En ik denk, als dat oer komt, dan kan je een baan met mensen opbouwen. En dat is gewoon belangrijk, dat mensen denken van er is iemand die kan ik vertrouwen en daar kan ik net daar. En ik sta er dus net helemaal alleen nog voor. Wat betekent het liefste in dit geval voor jou? Een hele protte. Want het is gewoon dat als je ergens maar zit, kist het haar gelijk vragen. Als er zich iets voordoet, kist het gelijk even via de mail of via de telefoon even mailkoor door haar. Of er wordt even een afspraak maken van toch even een keer wat vaker praten. Het is gewoon een stukje ruggensteun die we krijgen van haar. Ik mij hopen dat er voldoende geld voor uitlutsen wordt om het case management voort te zetten. Als het er net meer wezen zou, wat zou dat dan betekenen? Ja, dat zou een hele terugzet wezen. Ik denk dat meesten dan ik net zo lang thuisbloeien kennen wij. Want daar is wel een heel netwerk voor nodig.